Welkom terug op ons tweede kanaal, jongens. We vinden het super leuk om deze video's voor jullie te maken, omdat ja, dit soort content misten jullie gewoon behoorlijk. En dit is content wat we niet op ons hoofdkanaal gaan uitbrengen. Vandaag gaan we iets super leuks doen, namelijk we gaan onze rem- en rijtest. Achterop hebben we nu remschijven gedaan. Nice job. Ja, dankjewel man. Zieke conversie hè, van trommels naar remschijven. Mooie upgrade. En daarnaast hebben we natuurlijk een nieuw type trekstang die we op de Honda hebben gemonteerd. Deze is dan ook heel eenvoudig afneembaar, zonder eigenlijk de voorbumper te hoeven demonteren. Zo heb je eigenlijk met 2 minuten, minder dan 2 minuten, gewoon die trekstang gedemonteerd en ben je op locatie aangekomen. Zonder enige koppijn, geluidsoverlast, helemaal niks. Dus dat is wat we vandaag gaan testen. En ook gaan we even langs de bouwmaterialenzaak, want we hebben een paar dingen nodig nog. Om het nog makkelijker te maken, het erop en eraf halen van deze trekstang. Ja, toch? Voordat we kunnen wegrijden moeten we natuurlijk verlichting aansluiten op de bus. Dus ja, zonder verlichting mag je natuurlijk niet rijden. Ja, het is super grappig, want je bent eigenlijk een auto aan het slepen. Het is een grijs gebied, ik heb dus geen aanhangerrijbewijs nodig. Terwijl die Honda weegt gewoon 1000 kilo en die bus weegt 3500 kilo. Dus samen is het over de 4000 kilo. En dan heb je eigenlijk al een aanhangerrijbewijs nodig, als ik het goed begrijp hè. Maar goed, we moeten wel verlichting hebben op de Honda. Dit is ook de eerste keer dat we dit gaan gebruiken eigenlijk. Dus of het werkt weten we niet, maar daar komen we nu achter. En daarom zijn dit soort afleveringen ook heel belangrijk om te doen. Ja, het is gewoon heel simpel met een magneet. Bam! Ja, die zit wel. Die zit wel? Goh. Net niet. Dat zie je altijd, dat het net niet gaat gewoon. Je hebt ze op de kop nu hè. Is het zo? Ja, je moet die draden moeten naar beneden. Zo. Oké, maar dan moet je ze iets verder naar buiten zetten. Oh, dit is magnetisch. Je mag natuurlijk niet verliezen, dus het zit echt knijterstrak op de auto. Nee, jullie zijn massaal losgegaan in de comments. Je kan toch niet auto slepen zonder verlichting? Nee, dat klopt. Dus je moet wel je verlichting in orde hebben. Ja, we willen dit gewoon even testen voordat we weer een keer naar Assen rijden. Assen rijden is 160 kilometer. En ja, dat wil je natuurlijk niet doen zonder dat je weet dat je gear werkt. Dus dubbel checken, beter dan niet checken. En liever nu achter dingen komen dan straks. Ja, en dan is denk ik het idee om de kofferbak te openen. Daar die kabel naar binnen te gooien. Ja, is het zo? Ja, en dan je deur open te doen. Want dan hou je eigenlijk overtollige draad in de auto. Ik denk dat dat wijsheid is. Heb ik even bedacht, jongens. Kofferbakje open. Zo. Heb je weer dicht gedrukt? Zo. Tada. Ja. Ja, dit is ook draadloos hè, volgens mij. Ja, maar we hebben expres voor bedrading gekozen, want draadloos. Ja, ik zie het wel gewoon gebeuren. Je denkt dat het werkt, maar het werkt gewoon niet. Gewoon storing in het draadloos systeem. Dus beter gewoon met kabels werken. En het is ook niet zo ingewikkeld. Dus zoals ik net al zei, je gooit het gewoon door de kofferbak naar binnen. Als we maar genoeg kabel hebben. Dat Ja, dat gaat er wel. zal er wel. Het ziet er wel kort uit als je het zo hebt. Dank u. Zo. Zo. Doe ik hem eventjes. Hoe ga ik het doen? Zonder dat het gaat wapperen. Zo. Even hier doorheen. Wacht even Daan. Even wachten hè. Even zo. Mag iets meer kabel? Oh. Doe die in de auto. Zo. Zo. Oké, zal ik de verlichting maar bedienen? Heb je voor mij de sleutel? En dan zijn we good to go hè? Ja, doe je de deur dicht. Toch? Werkt toch? Niet te strak, niet te los. Alright, daar gaan we. Even checken of het werkt allemaal. Ik denk het wel hoor. Nee? Ja, licht. Niks? Ja? Nee? Links. Nee? Ja, wacht, misschien zit die stekker er niet goed in. Soms is de oplossing gewoon best simpel. Gewoon die stekker er gewoon een keer goed in. Goed eruit en goed erin doen. Ja, het is best wel gecorrigeerd. Maar nou doet dit niet hè? Oh jawel, doet het wel. Ja. Het is led hè? Ja. Doe eens links, rechts. Even remmen. Ja. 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 Top. We zijn good to go. Dit wilde ik even dubbel checken. Kijk, liever nu tegenkomen dan dat we echt richting Assen gaan rijden of zo.
De eerste meters jongens, met de nieuwe trekstang. En ligt hij er al af? Het zijn niet de grapjes die je eigenlijk moet maken, hè. Maar het ziet er altijd wel vet uit hoor, kijk. Daar gaat hij hoor, de Honda. Hop. En het grappige is dat hij altijd meestuurt. Alsof er iemand in zit, maar er zit gewoon niemand in. Je ziet ook altijd daarom mensen kijken van, huh, hoe kan het ding sturen? Nou, als je gewoon je sleutel in het contact laat, dan volgt hij eigenlijk als het ware je bus. Het is dus een soort van aanhanger, dus dat is wel grappig. Wel gewoon eventjes rustig rijden op deze wegen, want we moeten echt nog een beetje, ja, hoe zeg je dat? Wennen aan ons lastwerk? Wennen aan ons lastwerk? Dat is niet wat ik bedoelde eigenlijk. Ik dacht meer aan die trekhaakklem, of hoe zeg je dat? Die steun van de trekhaak? Hoe zeg je dat? Ja, maar hij zit toch aan de ketting nog? Ja, dat wel, maar als hij losschiet dan... Dan volgt hij nog, want hij zit aan de ketting. Ja, maar je hebt gewoon heel veel onnodige schades wat je niet wilt. Wij hebben achter onze loods een weg die echt nog hobbeliger is dan Amsterdam zelf. Ja, dit is echt de meest extreme hobbel de bobbel. Dus als hij er hier niet afpleurt, ja, dan pleurt hij er echt niet af. Dus dit doen we even dubbel checken hier, kijk. Wat een weg is dit. Ah, dit gaat top. Dit gaat top. Nou, je moet wel iets rustiger rijden, denk ik. Voor wie? Voor wie? Voor die gaten in de weg. Ja, maar ik denk dat het heel erg goed gaat zo. Oh, een overstekend eend. Oh. Maar ook gewoon de tijd nemen. Oh. Ga maar jongen. Happy duck. Vet grappig. Nam even zijn tijd om over te steken. Oh, gigantisch gat. Nou, ging goed toch? Je vergeet alleen al gauw dat dus je Honda vet laag is, want je zit best wel hoog in zo'n bus. En normaal gesproken pak je dus drempels en zo schuin met dat ding, want het is behoorlijk laag. En nu hou je er misschien minder gauw rekening mee, omdat je in die hoge bus zit. Dus dat zijn wel echt dingen waar je op moet letten achteraf. Maar tot nu toe gaat het goed. Ziet er goed uit jongens. Als onze remrij ook nog zo goed werkt, dan is het nu al een geslaagde dag. De laatste meters en dan zijn we bij de bouwmaterialenzaak. En het lijkt erop dat we het gewoon hebben gehaald jongens. En dat betekent ook dat ons laswerk goed zit. Dat eigenlijk alles wat wij hebben gedaan, goed gedaan is. Dus dat is echt super nice. Misschien gewoon hier even langs de weg parkeren. Oh nee, er staat hier over het bord dat je niet langs de weg mag parkeren. Maar de vorige keer dat we hier bij deze bouwmaterialenzaak dus waren, hebben ze ons bijna eruit gebonjourd. Omdat we, ja, voor de vlog gingen we wat filmen. Toen hebben ze gezegd, nee, heel groot op de deur staat dat er binnen niet gefilmd mag worden. Ja, ik dacht het is gewoon een openbare publieke ruimte toch? Waar iedereen kan komen dus. Maar goed, om geen discussies met die mensen aan te gaan hebben we toch besloten om het maar niet te doen. Maar goed, waar gaan we staan? Zo, we zijn er. Even dubbel checken of alles goed gegaan is. Dat is een maan doen met spreken. Ik vind het mooi denk ik. Mooi hè? Je ziet mensen altijd kijken hè. Wat zijn we aan het doen? We zijn van twins hè, dus dat is altijd heel erg mooi. Die moer is losgegaan hè? Nou, het zit wel vast. Ben je tevreden met wat je ziet? Ik ben wel tevreden. Alleen ik zit even te kijken, want misschien moeten we beter die bouten gewoon aan vastlassen. En dan dat we gewoon helemaal erin draaien. Ah, Want nu heb je zeg maar speling op de bout die in die moer gaat, snap je? dat bedoel je? Omdat die niet helemaal aan zit, dus je zou nog aan moeten tollen. Snap je. Alright. 11 euro voor een stukje veiligheid. Is niet duur toch? Nee, als dat je verzekering is, dan... Voor 11 euro. Ja, ze zijn gewoon geregeld voor 11 euro. Maar moeten we het nu strakker draaien voordat we gaan rijden of wat? Ik zou het wel aandraaien, je kan het erbij. Steeksleutel 19 erop en aandraaien. Dat is een hele goeie. Heb je steeksleutel 19 bij je? Tuurlijk. Ja, in de gereedschapskist, ja. Ik kan voor je open doen. Ja, want we hebben dus een mobiele werkplaats. Kijk eens. Papaam. Hier. Dit is een steeksleutel 19. 21. 19. Oh wacht, het is 24. En die heb ik dan weer net niet bij me. 22.
Die heb ik dan weer net niet bij me. Ik heb alleen een dop 24 en daar kom ik niet ver mee. Hey Daan, ik heb alleen een steeksleutel 22. En dit nog even die 100 meter, redt hij wel hoor. We gaan zo meteen natuurlijk die trekstang eraf halen om natuurlijk een rondje te rijden met die Honda. Dus dan kunnen we het straks weer lekker vastzetten. Maar voor nu, we rijden even die laatste 100 meter nog even op deze manier en dan komt het helemaal goed. Hey, als je nog een grasmat nodig hebt, die hebben ze hier gewoon hè, voor je. Die maken ze hier. Oh, die maken ze hier. Sick hoor. Maar jongens, we zijn nu weer in Mexico, zoals we dat altijd noemen. Hier Mexico. Het mooie Mexico. Dus we gaan even de Honda afkoppelen. We hebben de benodigde tools meegenomen. Namelijk een accuschroeftol. Ja, en een steeksleutel. Meer hebben we niet meer nodig jongens. Bumpers hoeven er niet meer af. Wat een luxe. En straks ook met onze nieuwe klemmen van 11 euro. Is het heel erg simpel. Wauw, het hangt er gewoon nog. Echt dat dit werkt, daar zijn we zo blij mee. Dus die moet los. Zo, die eruit. Die eromheen. En eruit. Maar je moet eerst de ketting losmaken met 13. Oh ja. Die hebben we dus straks ook niet meer nodig, want daar hebben we dus die haakjes voor gekocht. En dan haal je die ketting los. Zo. Zo. Wat? Oh, sorry. Sorry. Top hè? Is top. Pen eruit. Hoe mooi kan het leven zijn, Daan? Vooral als je idee nog werkt, weet je. Dan zijn we op de grond of zo. Die zit nog aan de bus vast. Duw die Honda naar achter. Juist. Zo. Die eruit. Alright. Die even losgooien inderdaad. Ah, dit is top jongens. Dit is top. Dit is top. Zo. Hop. Nou jongens. Ik vind echt dat we een applausje hebben verdiend hoor met deze. Hey. En dan nu. Gaat hij remmen of gaat hij het niet doen? Want ik heb het niet zelf gemonteerd, maar ja, ik heb wel alle vertrouwen in Daantje natuurlijk. Maar goed. Ik ben benieuwd of ik in één keer verschil ga merken in het remmen van die auto. Want ja, trommels of schijven. Ik denk dat je het op de openbare weg niet per se gaat merken, maar ja, ik ga het meemaken. Meer heb ik gewoon niet over te vertellen. Daar gaan we. Van gasreactie van de bus naar de Honda. Ja, echt hoor. Dat is echt... Ik moet zeggen dat ik zelfs... We waren natuurlijk in die Ferrari een tijdje gaan rijden. En toen kochten die AMG. Wow! Nee. Ja, dit is Heb je no meer joke. remdruk? Ja. Vandaag is gewoon heel hard. Ja? Ja. Wow! Wow! Nee, maar even serieus. Nee, maar dit is geen grap. Nee? Nee, kom, jij mag rijden. Nee, maar moet ik weer mijn goren zo doen? Nee, rij jij maar even een stukje man. Ja? Ja. Wow! Dit is gewoon een dag en nacht verschil. Maar ik moet wel zeggen, in onze oude trommelremmen hadden we net nieuwe wiellagers gezet. Ja, het is zonde, maar ja. Maar ja, we hebben nu wel natuurlijk remschijven. En hier moeten we dan ook gewoon straks nieuwe wiellagers in zetten. Gewoon preventief eigenlijk. Jullie zullen weer denken, wow, wat is dit voor overdreven reactie, maar dit is gewoon een dag en nacht verschil met remmen. Ja. De vrienden. Ik word hier blij van. Ik word hier ook heel blij. En waar ik ook blij van word is als we de dashboard even aanzetten. KMS dash. Tadaa. En bam. We hadden wel een shot van die Honda zo met die windmolen gemaakt. Ja. Hè? Die we met een landbouw hadden gemaakt. Waarom? Hij doet het. Ja, we hebben contact. Ik vaag hè, we hebben wat toerenteller, maar de rest doet het niet. Wat, het is mijn beurt. Ja. Is het mijn beurt? Echt waar? Nou.
Dan geef ik de camera aan jou. Waar ben je? Hier, ik ga even kijken naar... Hier, de camera dan. Dankjewel. Oké, ik moet zeggen, die pedaal is gewoon echt een stuk minder sponsor. Hij is harder, hè? Hij is harder. Ja, dat is ook gelijk wat je voelt met Ja. remmen. Dus dat voel ik echt meteen. Ik krijg bijna een shockie van politie, maar dat is geen politie. Hij loopt niet goed, hè? Hij stottert. Hé, er komen motoren aan. Ja, maar hij remt goed. Ja, hij remt echt goed, hè? Zo. Hij remt echt heel goed. Hij is goed, hè? Echt, dit moet echt zo nodig worden afgesteld, dat is niet normaal. De klep open. Zo, die gaan hard die motoren. Ja, niet normaal. De band. Gaan we een wedstrijdje doen? Nee. Maar naast dat de Honda straks natuurlijk 600 pk heeft, is remmen ook heel belangrijk. Dus dit hebben we in ieder geval getackeld. Zo, gelijk doof. Dit hebben we gelijk getackeld dan, die remmen natuurlijk. Echt super blij mee zijn. Maar hij remt echt zo goed. Kan je het nog volgen? Ja. Nou, ik mag best zeggen dat de test geslaagd is. Trekstang is aan de auto blijven zitten en ook de auto aan de bus. Super nice. De remmen zijn fenomenaal. 597 Racing, dankjewel hiervoor. Wil je meer van dit soort content zien? Abonneer even op onze Twins TV vlog channel. En doe een duimpje omhoog. Laat in de comments weten wat voor video's jullie willen zien. Dit wordt dus een heel ander soort content dan wat we op ons hoofdkanaal willen gaan laten zien. Kom maar op met de vragen, we gaan ze allemaal lezen. En als het interessant genoeg is, of genoeg reacties krijgt, gaan we hem gewoon behandelen. Dus we zien elkaar snel bij een nieuwe aflevering. Ciao!